Wijnizo.eu vandaag te gast bij Piet Klein van Incontro. En Piet is sommelier, afgestudeerd in Italië en weet alles van Italiaanse wijnen. En vandaar dat we vandaag deze Chianti door hem laten keuren, beoordelen. Piet, een hele mooie Chianti. Wat kun je de kijkers daarover vertellen? Op de eerste plaats dat het een heel klein flesje is. Ja, dat ook is verkrijgbaar in een halve fles, dus 375 milliliter. Dit is een Chianti, de Chianti Casa Sparse. Een Chianti uit het gebied tussen Florence en Siena in Toscane. 90% Sangiovese en 10% andere druiven. Het is een hele makkelijke, gangbare, prettige wijn. Heeft toch wat tannines om wat robuust te zijn. Ja. En, wat voor aroma komen we tegen? We komen hier weer lekkere aroma's tegen in de zin van rood fruit. Zoals kersen, bessen, de typische kenmerken die de Sangiovese druif met zich meebrengen. Een zware wijn, ik zag al 13% alcohol. Waar serveren we deze bij en wanneer? Deze is natuurlijk fantastisch bij de pizza. Makkelijk en eenvoudig, een goede pizza en deze wijn is geweldig. Vleesgerechten? Of zou je... Vleesgerechten zou kunnen, zeker vleesgerechten. Uiteraard daar waar je het lekker vindt kan natuurlijk een biefstuk doen. Ja. Ik zelf zou hem eerder bij wat lichter vlees serveren. Zoals bijvoorbeeld een eendenborst. Ja. Kan uitstekend mee. Oké. En welke vraag wil je me nou stellen? Nee, ik denk dat we voldoende combinaties met eten en drinken gehoord hebben. Nou, hartstikke bedankt voor de toelichting op deze Chianti. Je had het al gezegd, in 2 soorten flessen te verkrijgen. Bedankt en tot de volgende wijn. Tot de volgende.